Tot eind vorig jaar vloog de KLM 10 maal per week naar Batavia, over Basra, Karachi, Calcutta en Bangkok. Toen na de laatste politiële actie India, Pakistan en Ceylon hun vliegvelden voor Nederlandse machines sloten, werd een nieuwe route gezocht en gevonden over Khartoum en Mauritius. Vroeg in de morgen, als alles ogenschijnlijk op Schiphol nog in rust is en de meeste machines nog staan te slapen, is er één die de stilte met zijn motorengeronk plotseling verscheurt. Dat is de Constellation voor Batavia. Vaardige handen sturen hem de lucht in, de opgaande zon tegemoet. In deze machine vliegt ook een cameraman van Nederlands Nieuws mee. Spoedig zijn we boven de wolken op 4000 meter hoogte. Daar wordt de automatische piloot ingeschakeld die de vliegers veel werk uit handen neemt. Ze kunnen zich dit babbeltje nu veroorloven. Wie nog niet gegeten heeft, krijgt het ontbijt aan boord geserveerd en nuttigt dat ergens boven de Frans-Duitse grens. Met een snelheid van 450 km per uur vliegen we door een witte wereld. De 8000 paardenkrachten brengen ons boven de met eeuwige sneeuw bedekte Alpentoppen. Verder dragen ze ons over Italië en de eilanden voor de Griekse westkust, de Middellandse Zee over, Afrika tegemoet. Het is alsof we elk contact met de werkelijkheid verloren hebben, maar per radio staan we met de wereld beneden in verbinding. De boordmecano heeft van zijn plaats uit het gezicht op alle 4 motoren. Voortdurend controleert hij op zijn vele meters en wijzers oliedruk, benzineverbruik, toerental enzovoort. Na ruim 12 uur vliegen kruisen we de Nijl. En als de avond valt bereiken we Khartoum. Khartoum, de hoofdstad van de Anglo-Egyptische Sudan, heeft een goed geoutilleerd vliegveld. Het bewakingsdetachement is er aan landingen van KLM-vogels al gewend geraakt. Hier wordt nieuwe brandstof ingeladen voor het tweede traject. Duizenden liters, want zo'n Connie verbruikt maar eventjes 1200 liter per uur. Sommige passagiers en leden van de bemanning trotseren de tropische hitte om op de pittoreske markt het een of ander te kopen. Als de zon zijn laatste stralen over de Nijl werpt, beginnen we aan de tweede etappe, naar Mauritius. 15 uur vliegen, waarvan 7 uur in het nachtelijk duister. Eenmaal per week zet de KLM op de Batavia-lijn een sleeper in. De fauteuils kunnen met een paar eenvoudige handgrepen in bedden veranderd worden, waarop men behoorlijk kan slapen. Het is een vreemde sensatie, slapen bij een snelheid van 450 km per uur. En misschien zelfs dromen. De piloten zijn nu meer dan ooit alleen op de instrumenten aangewezen. De mechanicien kan nu ook aan de kleur van de uitlaatgassen zien hoe de motoren het doen. Uit de nacht vliegen we de dag weer in. Diep onder ons, tussen de op ijsbergen lijkende wolken door, kunnen we de Indische Oceaan zien. En dan doemt plotseling Mauritius op, een nietige vlek in de onmetelijke waterplas. Onze machinist heeft al contact met de KLM-man daar beneden in zijn bakstenen seinhuis, de heer Schweitzer. Een paar maal cirkelt de machine, geleidelijk dalend boven het bergachtige eiland. Daar komt hij. Onze Connie duikt naar beneden en maakt een feilloze landing. Alles op het vliegveld van Mauritius is geïmproviseerd. Van het primitieve radiostation tot de nissenhut waarin de douane is gevestigd. Het door Nederlanders ontdekte en naar Prins Maurits genoemde eiland heeft in Port Louis grote benzineopslagplaatsen, vanwaar de KLM de brandstof voor zijn vliegtuigen betrekt. Voor de sprong naar Batavia wordt de Connie tot zijn maximumcapaciteit volgetankt. Een vlucht van 16 uur over zee staat voor de boeg. 5534 kilometer. Goeie reis. Daar gaan we. Op het lange traject naar de Indonesische hoofdstad wordt vooral veel gevergd van de bekwaamheid van de navigator. Hij is het die met passen en meten de koers van de Constellation moet bepalen. We naderen het einddoel. Uit het zuidwesten vliegen we de kust van Java aan. Hier zijn we boven de wateren van Straat Sunda. Ruim 5000 kilometer oceaan liggen achter ons.
We zien weer iets anders dan alleen maar wolken. Het Bantamse heuvelland met zijn Sawa's en Dessa's. En daar is Batavia. Landing op het vliegveld Kemayoran. Het einddoel is bereikt. De bemanning heeft zijn passagiers in nog geen 3 dagen veilig over de 15.000 kilometer lange route naar hun bestemming gebracht. En behalve passagiers ook duizenden kilo's post. En zo gaat dat nu alweer maandenlang. Ook op de nieuwe lijn naar Batavia is het pionierswerk alweer routinewerk geworden.